Ik ben misschien te laat geboren. Of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat voor u. Al kan ik spiegel lezen. Ik ken de kruisen dat het waard. Van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat had de zaak in eigen weg. Laat me. Laat me. Laat me. Is op 75-jarige leeftijd Club Pico Martin Koeman overleden. Martin Koeman was sinds 1963 in verschillende functies meer dan 50 jaar verbonden aan GVV en later FC Groningen. De club beschouwt Martin als de geestelijke vader van onze jeugdopleiding. FC Groningen is diep geraakt door zijn overlijden. Naast de spelers van zijn helftallen staan nu ook de spelers en begeleiders uit de jeugdopleiding van FC Groningen om het geld om Martin Koeman te herdenken. Afgelopen donderdag herdachten wij Martin in een minuut stilte. Als eerbetoon aan Martin Koeman vragen wij een minuut van staan. En na het fluitsignaal van het scheidsrechter Liesveld 1 minuut lang te applaudisseren voor zijn vele verdiensten voor onze club. Ik ben gelukkig en zo schoon ik hier zo'n geleden kan. Ik heb mijn leven niet verkankerd, ik heb geen bezit en geen bezwaar. Ik hou van water en van aarde. Ik hou van schamel en van duur. Er is geen stuiver dit spaarde. Ik leef gewoon van uur tot uur. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik zou ook wel eens een keertje sterven. Daar kom ik echt niet onderuit. Voorlopig blijf ik nog jou zien. Jouw zwarte schaap, jouw trouwe fan. Ik blijf al lang en liefst nog langer. En laat me blijven. Het is heel leuk om de dag te hebben. Ik heb een avond. Ik heb een avond. Ik heb een avond.